Onderzoek naar alarmerende vondst van ijzervretende bacterie in het kanaal van Gent naar Terneuzen. Mogelijke consequenties zou kunnen zijn dat de corrosie zich ook voordoet op damwanden of andere schepen. Maar dat zal natuurlijk onderdeel uitmaken van het onderzoek dat moet gevoerd worden. En verder vandaag in deze Zeeland Nu. Gemeenteraad versnipperd door ruzie. En 80 aangiftes door ouderen. Goedenavond. North Seaport gaat het kanaal van Gent naar Terneuzen onderzoeken om te kijken of ook op andere plekken de ijzervretende bacterie aanwezig is. Deze bacterie heeft grote schade aangericht aan jachten in de haven van Zelzaten, waar het zich dwars door het onderwaterschip heen heeft gevreten. In Sas van Gent, een haven verderop, weten ze niet goed wat ze ervan moeten denken. Ik maak me zorgen, ja. Ik heb heel mijn leven gewerkt ervoor. Voor die stemming. Voorlopig mag ik mijn eigen nog niet zo druk om. De eerste reactie bij mensen bij ons op de werkvloer was toch van die aard van dit hebben we eigenlijk toch nog nooit gezien. En dan beginnen wenkbrauwen heel spontaan te fronsen. En het water, ja, er zit stroming op. Het kan altijd naar hier komen ook. Het zijn allemaal wel de verhalen natuurlijk. Echte bewijzen, ja, die zijn er natuurlijk niet richting de schuldigen. Wie dat dan ook mag zijn. Mogelijke consequenties zou kunnen zijn dat de corrosie zich ook voordoet op damwanden of andere schepen. Maar dat zal natuurlijk onderdeel uitmaken van het onderzoek dat moet gevoerd worden. Ja, het was open als bij mij niet gebeurd. Maar ja, als het gebeurt, ik zou mijn bootje niet willen missen. Zeker niet. Voor geen geld van de wereld. In Sas van Gent staat verslaggever Martijn van der Werf. Martijn, ja, het werd al heel even aangestipt. Is er nou al meer bekend waar die bacterie vandaan kan komen? Nee, daar is nog heel veel onduidelijk over. Daar wordt dus nog onderzoek naar gedaan. Sterker nog, dat onderzoek moet zelfs nog starten. Want hoewel North Seaport al een aantal weken op de hoogte is van het bestaan van de bacterie, zijn ze al die weken nog aan het uitvogelen waar ze nou eigenlijk moeten gaan beginnen met dat onderzoek. Want is het een lokaal probleem? Alleen in de haven van Zelzaten speelt het breder. En ja, bij elk antwoord past een andere onderzoeksmethode. Dus dat zijn ze nu nog aan het uitvogelen. Rijkswaterstaat ziet vooralsnog geen rol voor zichzelf weggelegd. Zij zien het als een Vlaams probleem, omdat de bacterie vooral alleen nog maar in Vlaanderen is aangetroffen. Ja, daar kunnen ze hier in Sas van Gent niet op wachten. Daar hebben ze al 3 acties ondernomen. Zo is er toevallig van het weekend een stalen schip uit het water gehaald. Dat hebben ze gelijk maar even geïnspecteerd. Geen sporen van de bacterie. Toen hebben ze duikers het water ingestuurd. Ook geen sporen van de bacterie gevonden op de onderwaterschepen. En nu hangen er her en der in de haven wat strips in het water, die normaal gezien die bacterie zou moeten aantrekken. En ja, dat zal de komende week moeten blijken of dat inderdaad is gelukt en of die bacterie hier aanwezig is, ja of te nee. En maar zijn er verder nog reacties binnengekomen? Nou ja, bij North Seaport worden ze wel platgebeld met bedrijven hier uit de kanaalzone die met vragen zitten van wat betekent dit voor mij, wat kan ik eraan doen en hoe kan ik het voorkomen. Net zoals hier natuurlijk bij die watersportvereniging. Opmerkelijk in dit hele verhaal zijn misschien nog wel de Kamervragen die D66 over dit onderwerp heeft gesteld. Zij pleiten voor een grondig onderzoek bij het ministerie en pleiten er ook voor om tot die tijd het hele kanaal maar af te sluiten van de buitenwereld, zodat het water nergens heen kan. En dat zeg ik terwijl er nu net weer een groot schip door de brug van Sas van Gent vaart. Met andere woorden, het Kamerlid was niet echt op de hoogte van het economische belang hier van de kanaalzone. En dat dit natuurlijk geen optie is. Maar voordeel is weer wel dat het onderwerp op de politieke agenda staat in Den Haag. Martijn van der Werf, dankjewel. Ruzie in de gemeenteraad van Sluis, waar de lokale partij Nieuw Gemeentebelang uit elkaar is gevallen. De 3 fractieleden zijn opgestapt en vormen tot aan de gemeenteraadsverkiezingen een eigen partij. Het was de bedoeling dat Gemeentebelang samen met andere lokale fracties 1 partij zou gaan vormen, om zo de politieke versplintering in de gemeente tegen te gaan. De 3 fractieleden van Gemeentebelang zien die nieuwe partij wel zitten, maar het partijbestuur kwam met allerlei eisen. En dat mondde uit in verwijten en scheldpartijen, vertelt Marianne van Oostenbrugge, een van de fractieleden die nu is opgestapt. De laatste periode betekende dat toch er wel wat eisen op tafel kwamen. Met name van wie op welke plek. En goed, zover zijn we nog niet. En het is op een algemene ledenvergadering is het flink uit de klauwen gelopen, kun je wel zeggen. De afgelopen weken is in Zeeland meer dan 80 keer aangifte gedaan van bankfraude. Slachtoffers worden gebeld door iemand die zegt medewerker van de bank te zijn. En deze medewerker vraagt mensen bepaalde software te downloaden.
Maar op die manier krijgt de crimineel juist toegang tot de computer van het slachtoffer om de bankrekening te kunnen plunderen. Het gebeurt voornamelijk bij oudere mensen. Sommige slachtoffers zijn al duizenden euro's kwijtgeraakt. De ontmoetingsbus reed vandaag voor het eerst door Zeeland. Het is een initiatief van onder meer Zorggroep Ter Weel en de gemeente Rijmerswaal. Doel is een ritje te maken met mensen die zich eenzaam voelen en niet mobiel zijn, zodat ze er toch even uit zijn. Ik heb dan nog wel een man, maar ja, die heeft ook zijn eigen bezigheden. Okay. Dus ik zit heel veel in mijn 4 muren. Okay. Dus ik het was is blij. echt een uitje voor u? Ja, zeker. Ja, daarom. Dus dat vond ik hartstikke leuk. Ik ga graag met alle huisjes mee. Mijn kinderen zijn allemaal getrouwd. En die werken. En dan zit je hele dagen alleen. Wat verwacht u van deze rit? Geen idee. We wachten gewoon af. Het is toch gezellig? Je bent even er lekker uit. Ja, daar gaat het om, hè? Nou, veel plezier. Dank u wel. Ja, mensen die ook mee willen met deze ontmoetingsbus, die kunnen zich aanmelden bij Zorggroep Ter Weel. Er moet meer aandacht komen voor slaap in de zorg. Dat vindt gehandicaptenorganisatie Tragel in Klingen. Die elke dag merkt wat het betekent als cliënten een verstoord dag- en nachtritme hebben. Tragel heeft nu een speciaal slaapteam opgericht om te onderzoeken hoe cliënten een betere nachtrust kunnen krijgen. En Tragel zet ook speciale hulpmiddelen in om dat voor elkaar te krijgen. Als er veel geslapen wordt overdag, dan merken wij eigenlijk dat de cliënt 's nachts heel veel gaat dwalen of niet tot slaap komt. Want al die uren die je overdag slaapt, ja, die ben je 's nachts kwijt. Goedemiddag Bieke, we gaan naar de relaxstoel. Bieke Valgaren is een van de cliënten van Tragel in Klingen. Hier is veel aandacht voor het dag- en nachtritme van cliënten dat vaak verstoord is. Zo is er bijvoorbeeld een speciaal slaapteam. En dat betekent dat we dus dan in dat slaapteam echt die vragen kunnen gaan oppakken van die specifieke cliënt. Die net die slaapproblemen heeft. Waarvan de begeleiding nog niet weet hoe ze ermee om kunnen gaan. Het is natuurlijk gewoon heel simpel. Als je overdag veel slaapt, veel dutjes doet, ja, dan gaat het 's nachts niet goed. Sommige nachtzusters van Tragel hebben het erover dat ze 20 keer een cliënt terug op bed moeten leggen. Om daar iets aan te doen lopen verschillende projecten, waaronder de slaapstoel. Dit is die stoel. Eigenlijk heet die relaxstoel, want dat doet hij. Zorgen voor ontspanning, maar niet voor dutjes. De stand die jullie nu zien, dat is de refreshstand. Die zorgt ervoor eigenlijk dat de cliënt geprikkeld wordt en waardoor dat eigenlijk de cliënt meer alert gehouden wordt en dus niet in slaap valt. Tragel vindt dat er sowieso meer aandacht moet komen voor slapen. Als je hier niet werkt, maar je werkt in de ICT-sector, je werkt op een kantoor of in een supermarkt, is het ook heel belangrijk dat jouw dag- en nachtritme goed op elkaar zijn afgestemd. En ik denk dat we daar nog heel veel in te verbeteren hebben met z'n allen. Laten we daar in de gehandicaptenzorg een goede start mee gaan maken. De stoel is 12 weken op proef geweest en blijft. Binnenkort is er een bijeenkomst voor al het personeel van Tragel over slaapproblemen en mogelijke oplossingen zoals deze stoel. Je bent sporter en je kunt geen genoeg krijgen van hardlopen, fietsen en zwemmen. Met die gedachte stortte Nelleke Baldé zich 5 jaar geleden op de triathlon. Ze kwalificeerde zich als age-grouper voor het WK op Hawaii. En dat betekent dat de atlete uit Grijpskerken het in februari opneemt tegen 's werelds beste triatleten tussen de 35 en 39 jaar oud. Maar als je het allemaal ziet, dan denk je, wat bezielt er? Je moet zorgen dat het een soort verslaving wordt, eigenlijk. En dat je de energie voor blijft houden natuurlijk. Iedereen heeft een ander energielevel. Maar als je dit niet op de toppen van je kunnen doet en je herstelvermogen is goed, dus je zorgt goed voor jezelf, je slaapt goed, je eet goed. Ja, het wordt gewoon een hele levensstijl eigenlijk. Want Nelleke Baldé moet er veel voor doen en laten. Er gaat bijna geen dag voorbij dat de triatlete niet op haar fiets zit of aan het hardlopen is. En bij thuiskomst baantjes trekken in het speciaal aangelegde zwembad in haar schuur in Grijpskerken. Als ik echt naar zo'n lange triathlon toe werk, heb ik al eens weken, dan ben ik gewoon, haal ik iets meer eten af bijvoorbeeld of zo. Dan is het wel heel zwaar. Maar het resultaat mag er zijn. Onlangs werd Baldé tweede bij een wedstrijd in Finland. Dankzij die prestatie mag ze volgend jaar februari meedoen aan het WK-triathlon in Hawaii. Ja, dat wordt nog wat. We komen hier dan uit de kou en dan moeten we daar ineens, ik weet niet hoe warm het is, 35 graden, een hele dag gaan sporten. Je kan er echt sterven, maar je kan er ook mensen tussen hebben die ineens daar heel goed tegen kunnen. Op het WK doet Baldé mee in de categorie Age Groupers.
De 39-jarige triatlete strijdt in Hawaii tegen de beste leeftijdsgenoten van over heel de wereld. Bijzonder is dat ze 5 jaar geleden pas begon met triathlon. Met het WK-ticket op zak durft Baldé dan ook groots te dromen. Ik ben natuurlijk nog niet zo lang begonnen, dus mijn lijf is nog niet op. Dus ik ben nog heel erg aan het groeien. Dus daar zie ik wel mogelijkheden nog. En meiden die al op hun 15e dit doen, die zullen niet meer zo hard groeien als wat ik nu doe. En ik denk ook, alles wat je wil, dat is gewoon mogelijk. Je moet er wel voor gaan, je moet het helemaal uitzoeken. Het kan heel veel werk kosten. En soms gebeurt iets vanzelf, maar ik denk dat je er ook met hard werken, dat alles mogelijk is. Dat je zelfs als agegroeper dus niet als pro, hier gewoon je geld mee kan verdienen. Als het niet lukt, ook geen probleem. Ik heb het wel geprobeerd. Het was vandaag een frissere dag dan gisteren. De temperatuur dook opeens een stuk onder de 20 graden... met ook hier en daar wat regen. En ook de komende dagen zijn toch wat grijs... terwijl de temperatuur inderdaad toch niet boven die 20 graden uitkomt. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne donderdagavond en graag tot morgen.